We zijn vandaag de gast op Grauw bij de heer Wieger de Valk, bij hem thuis. En hij is mede-organisator van de kunstroute Grauw. Nou, dank u wel dat we hier even bij u mochten zijn. En mag ik nou vragen, wat is uw taak bij die kunstroute? Nou, in het verleden was de taak uitgebreider, maar dit jaar zijn we weer rustig aan begonnen om de kunstroute opnieuw vorm te geven met nieuwe mensen. Nieuwe mensen die erachter zitten, ook in de organisatie. En mijn taak daarin is ernstig, maar dan ook echt ernstig adviserend. Ik ben niet meer de trekker, wat vroeger samen met Rita Jaberg wel gebeurde. Maar de trekkers zijn nu andere mensen. Maar ik adviseer ze, ik help ze waar kan. En daar maken ze ook gaarne en graag gebruik van. En wanneer is het dit jaar? Wanneer vindt het plaats? Het vindt nu plaats op 11 en 12 april, dus een weekend. Ja. Is het een gratis evenement? Ja, het is volledig gratis. Ook alles wat er gebeurt, alles wat er staat, alles wat er geprojecteerd wordt, alles wat er aan muziek gemaakt wordt. Alles is gratis toegankelijk. Wat kunnen de mensen allemaal verwachten en zien van ambachten? Ja, het is erg divers. Het gaat van mensen die schilderen, het gaat van mensen die muziek maken, het gaat van mensen die beeld houden. Het gaat over keramisten, zijn mensen bezig met textiele werkvormen. Eigenlijk het hele spectrum van kunstzinnigheid en kunst komt hier op Grauw tot zicht. Ja. En dan de bewoners, die stellen hun tuinen en schuren beschikbaar, begrijp ik? Ja, het meeste wordt geprojecteerd op de lengte van de Dorpsstraat, omdat dat het meest toegankelijke is. En dit jaar zijn er zo'n 18 tuinen zijn er opengesteld. Terra Groda valt dit jaar af, omdat de kunst daar niet meer vertoond wordt, want het is verkocht. Maar in het dorpshuis is ook overal nog kunst te zien. Ja. Wat maakt nou die kunstroute zo leuk, zo belangrijk? Eigenlijk maakt het, als je het hebt over leuk, maakt het dorpse. Het is heel groot vaak, want er zijn vrij grote hoeveelheden bezoekers. Maar het is en blijft dorps. Dus eigenlijk kan bijna alles er. Terwijl er ook hele goede kunst vertoond wordt. En dat gaat van professionals tot amateurs. Wat maakt hem dan zo anders? Ja? Omdat die professionals erbij zijn? Of? Ja, mede, maar dat niet alleen. Je vindt ook in vele tuinen muziek terug. En ook daar vind je vaak professionele kunstenaars in terug. Harpistes, er staan combo's te draaien, er staan zanggroepen te draaien. En eigenlijk het geheel maakt dat het eigenlijk bijzonder is. En is dat dan dit jaar een andere editie als andere jaren? Of er zijn andere dingen bijgekomen? Nou, wat er anders aan is dat de kunstroute in de afgelopen jaren toch wel een beetje een dip gehad heeft. En het heeft te maken met organisatorische zaken van mensen die stopten en dergelijke meer. En er is nu een nieuwe groep mensen ontstaan die het weer opnieuw op poten zet. En vandaar dat het nieuwe wat er op het ogenblik aan zit, is dat het een totaal nieuwe groep mensen is die het organiseert. Ja. En ook met een ander elan, maar ook met andere ideeën. Dus er komen nu dingen naar voren die voorheen niet naar voren kwamen. Is er ook een beetje een rode draad zo in het geheel? Nou, ik vind eigenlijk de rode draad van de kunstroute Grauw altijd de gezelligheid. Want je vindt er eigenlijk alles van dichtkunstenaars tot mensen die gewoon een praatje staan te maken of op een hoek van een straat staan te zingen. Maar ook mensen die hun tuin zodanig prachtig ingericht hebben dat het eigenlijk een lust voor het oog is. Niet alleen de kunst die er staat, maar ook de tuinen waar u in kunt lopen. En hoe kiezen jullie nou die kunstenaars en de locaties? Nou, in principe de kunstenaars die kiezen wij in principe niet. We maken en balloteren daar ook absoluut niet op. Want wat is kunst, hè? De een vindt kunst pas kunst als het iemand is die zijn boterham ermee verdient.
Maar je hebt heel veel kunstzinnige mensen die eigenlijk tussen de grote kunst en de kleine kunst in zitten. En ik vind dat dat aantrekkelijk maakt. En het staat allebei naast en door elkaar. Ja, want er zijn dan ook kunstenaars lokaal, maar ook nationaal, internationaal? Dat denk ik wel. Als ik kijk naar grote namen die hier in het dorp wonen en werken, daar zitten grote namen bij. Ik noem maar wat, ook een Herman Koch schrijft hier zijn boeken. Maar een Inge de Belder, een gevestigd kunstenaar, heeft hier het atelier. En we hebben hier nu pas weer een nieuw groot keramisch atelier in de polder bij gekregen. Dus ja, er zijn hier best wel grote namen. Ja. En hoe belangrijk is het nou de aansluiting met het dorp zo, en de omgeving? Nou, wat wij wel proberen is om, want Grauw bestaat niet alleen uit Grauw, maar uit Paal en Zandberg. En in het verleden was de dorpsroute, of de kunstroute, was eigenlijk over over die 3 dorpen uitgesmeerd. Dat is wat minder geworden in de laatste jaren. Maar dat gaan we toch weer oppakken. En op dit moment op Zandberg gaat Karin de Kok meedraaien. En Karin heeft daar een atelier klankhout. Maar zingt ook prachtig de sterren van de hemel. En zodoende proberen we ook dat erbij te trekken. Op de Paal hebben we inmiddels ook wat kunstuitingen in ons laatste project. En dat is een project van Artan Roet, wat verweven zit in de kunstroute. En dat is het project Schuttingtaal. En met Schuttingtaal, daar zetten we gedichten van bekende dichters en onbekende dichters op muren en schuttingen. En inmiddels staan er, ik denk wel een 10-tal. En ook op Paal kan je die schuttingtaal terugvinden. Ja. En is er dan ook genoeg ruimte voor jonge, nieuwe kunstenaars? Ja, eigenlijk wel. Ja. Eigenlijk, en dat zei ik er straks al, wordt niet geballoteerd. Nee. Ik weet nog wel heel in het begin dat ik hier in de kunstroute zat. Toen stonden er 2 meisjes van 12 op de Dorpsstraat op een zeepkist met z'n tweetjes te zingen. En dat moet kunnen naast een gevestigd beeldhouwer of naast een gevestigde aquarellist of wat dan ook. En dat maakt het leuk. Ja, dat maakt het wel heel speciaal natuurlijk. Hoe reageren nou de bewoners hier op Grauw op heel dit evenement? Nou, het wordt voor een groot gedeelte toegespitst op de Dorpsstraat en de school. Want ook de schooljeugd wordt hier expliciet bij betrokken. En daardoor reageren ook ouders daarop. We hebben nu, dit jaar hebben we een plaatselijk goede schilderes, Angelique Saman, die ook hier schilderingen in de openbare ruimte heeft staan. En die staat bij Terra Groda voor. En daar heeft ze een stand met een hele lange tafel. En daar kunnen kinderen ook mee schilderen met haar. Ze schildert daar zelf. Maar ook schoolkinderen of kinderen van passanten of bezoekers kunnen daar ook een eigen schildering maken. Ja, dat is wel leuk dat de jeugd daarbij betrokken wordt. Maar ook de plaatselijke ondernemers en zo? Uiteraard de zaak plaatselijke ondernemers. In de eerste plaats sponsoren ze het geheel. Ja. En de plaatselijke ondernemers spelen ook wel duidelijk een rol. Ik noem het Nobel hier. Die heeft altijd kunstenaars in zijn zaak staan. En ook de Herberg draait hier mee. En voorheen draaiden we ook nog met de Paal de ondernemers daar. En ik weet niet precies of daar al afspraken mee gemaakt zijn. Maar in het verleden altijd wel. Ja. Er komt dus heel veel bij kijken. Hoe is die financiering geregeld? Nou, de financiering was dit jaar een probleem. Maar gelukkig heeft de gemeente Hulst altijd de mogelijkheid om eenmalige projecten te financieren. Die financiering hebben we ook gezocht. En we hebben de financiering gezocht door middel van sponsoring. Het project is financieel kleinschalig. Je hebt op dit moment, bij de dingen die we nu doen, hebben we niet zo enorm veel geld nodig. En dat lukt ook dit jaar. Ik weet wel, in het verleden deden we hele grote projecten erbij. En dan had je gewoon veel meer geld nodig. Ja. En zien jullie die kunstroute nou ook groeien? Of zeg je van nou, we willen het zo wel houden, dit is goed zo? Nee, hij moet groeien. Zeker nu, want we hebben natuurlijk een paar rustige jaren gehad omdat eigenlijk de organisatie een beetje verdween.
Maar we hebben nu die organisatie weer volop opgepakt. Dus die moet weer groeien naar het oude niveau van 2.000 à 3.000 mensen als bezoeker. Wat is voor u nou persoonlijk het mooiste moment zo van zo'n dag? Ik vind eigenlijk het mooiste als ik 's morgens mijn bed uitkom en ik loop naar de Dorpsstraat toe en ik loop de eerste tuin in, het zonnetje schijnt. Ik hoor harpmuziek aan de andere kant. Ik zie aan de andere kant een beeldhouwer aan het werk. Daar word ik heel erg gelukkig van. Wat zou u nog willen verbeteren eigenlijk als je nou een onbeperkt budget zou hebben? Als ik een onbeperkt budget zou hebben, dan zou ik graag jonge mensen van bijvoorbeeld kunstacademies en dergelijke meer uitnodigen om hier ook hun kunst en hun werk te laten zien. En ik zou daar dan veel liever ook jeugd bij betrekken in workshops en al dat soort zaken meer. Maar dat is voor de toekomst. Heb u nog een tip voor de mensen die de eerste keer naar de Grauw komen voor de kunstroute? Die voor de eerste keer naar Grauw komen, daarvan zou ik zeggen van loop eerst de route. Art en Route, en dat is de vaste opstelling van beelden en kunstuitingen door het dorp heen. Die kunnen ze iedere keer lopen, die kunnen ze nou overal lopen. Maar ik denk als je op je gemak van tuin naar tuin gaat, geniet van een kopje koffie hier en een borreltje daar, dat je dan een weergeloze middag kan hebben. Ja. Dus voor iedereen, kom 11 en 12 april gezellig naar de kunstroute in Grauw. En de mensen maken er een leuke dag van daar. En ik dank u voor dit gesprek. En ik wens u wel een heel druk weekend toe. Heel graag gedaan en het wordt een druk weekend hoor. Dank u wel.